voordat we gaan fietsen, ben ik er nu toch ergens achter gekomen waardoor mijn ouders gewoon nog ouder zijn dan ik dacht. Mijn vader, leg eens uit, wat heb je? Ik heb een fietsknooppuntenroute. Dus dan kun je zelf je route maken met de knooppunten. Hartstikke handig. We gaan een fietsroute doen op basis van een app. Oh mijn god, ik ben echt met bejaarden op vakantie dit weekend. Maar we gaan fietsen. Nu wel, maar nu echt.